Maar Samsi, opa nog mag doen mee, ja. Opa, klaar. Maar een makkelijke vraag of een moeilijke vraag? Iets wat we weten dat we kunnen winnen voor de kinderen. Iets waarvan jullie denken... Dat we kunnen winnen. Nogmaals, iets. Een dusdanige vraag dat we kunnen beantwoorden zodat de kinderen kunnen winnen. Niet dat wij kunnen winnen, de kinderen moeten winnen. Wauw, oké. Goed. Noemt u mij in 20 seconden 10 zangvogels in Suriname. Wij beide cijfers samen mogen we antwoord geven? Ja. 20 seconden de tijd Roiti, loopt. picolet, toa, canari. Blauwtje. Wat nog meer? Tandoor, Tandoori. Boontje dief. Ja, heb je grietje bio en blootje. Nee, grietje niet. Grietje niet, zangvogels. Dus, nee, sorry. Grietje fout. Dus we gaan ze samen opnoemen. Jack, Picolet, Jerdas, Moustas, Toa, Bergi Toa, Canari, Bakbatitri, Kaduli, Grandiri. Daar zijn we al op 10. Daar hebben we de Ching nog niet genoemd. We hebben de Bonka nog niet genoemd. Ik wil een makkelijke vraag Oh, voor de kinderen. oké. Ik kom met zangvogels. Mami Gado, dat is... Kom meewerken toch? Dat is toch leuker? De kinderen is een prijsje, dus... Is een prijsje voor de kinderen toch? Ja, Je maar- kan geen zangvogels. Oké, ik heb net aan een heer gevraagd, hij wist het precies. De hoofdplaats van het district Para. En hij wist me precies te zeggen, onverwacht. Ik zeg prima. Hoe heet dan de districtscommissaris? Dat weet ik niet, dat ga ik u eerlijk zeggen. Ik vind het geweldig dat u eerlijk bent. Ik weet het niet. Kensel Kenswil? Oh, Kensenhout. Huis. Oh, Kensenhuis. Kuizen, ja, Kensenhuis. Oké, oké. Het wordt druk hier. Kijk achter. File. We hebben half gewonnen. Nou, volgende keer beter. Dank u wel dat u hebt willen meedoen. Heel sportief. Dank u.